Hola, buenas tardes, buenas tardes. Waar zijn het van jou? En we gaan van jou wel wat meer, dat noemt zich Discada Norteña. En dat is een plautdietsch. Eerst hebben we het aangevangen, is eerst hebben we in de noorden Mexico. Toen hebben die arbeid op de stap geschoven en hebben ze door een oude plautdietsch gehad en dan hebben ze er op vier opgelegd en dat rijgemerkt en rijgemerkt en dan hebben ze wat immer ze dan voor vlees am huis gehad hebben. Top gesmeten en Greins en chili. Dergje brood en dan met tortillas hebben ze tacos gemaakt. So dat is wat we van jou wel. En ik had het maar lang gemaakt. Maar mijn honger van jou nu. So dat is wat we van jou wel. Wat immer je hem geworden hebben, dat je top smeten, peperschoten, sippelen, vlees. En dan brood je dat dergje en dan je het tacos. Kijk, we moet wezen wat we hier hebben. We hebben hier zijn gereinde peperschout, een chile marron, een bell pepper, een rode, een paar jalapenos, 2 bacaljanen. Hier zijn nog 2 chilaca. Dus je kan zo'n peperschouten brokken je wel. Hier hebben we een beetje schinkenvlees, ham, maar dat is ham. En hier hebben we wat we noemen kleine worstjes, maar dat zijn rührkwars, firma-wars. En hier hebben we 3 wieners en een panchitos. Hier hebben we gemolden vlees en veel van alles, dat helpt zich klikt, dat is goed neer. Hier hebben we een pond chorizo, dat je een Schaunseveld krijgt bij Southern Meats, zeer schijnend. Hier hebben we nog spaat. Hier hebben we een sippel, zout en peper, als het veelt. Nu willen we het alle fijn snijden en rijmerken en dan willen we 4 merken. Oh, drink je wat je kwaad. Nu wordt het alle smak fijn snijden. De bacaljan, die worden in kleine bietjes snijden. En de sippelen krak zo. En we willen proberen dat alles en die worden bietjes te snijden. Dat het alle worden kerken deed. Peper, schouten, dat moet wel dat zo dicht eruit nemen. Want kan meer mensen dat eten. En wenn ik zei uitgebrand, mij bouwt dat nu peper, schouten eten, maar zo dicht top. Waardoor, krak ze staat. En hier hebben we nog de andere peperschouten, de chili marron, de bell peppers. Er worden alle smak snijden en dan ik mise en place op Franshuizers. En hier doen we nog wat wieners 2 snijden. En dat schinkenvlees, dat gamon, ham, dat we alles een smakkenbiedje snijden. En dan hier hebben we dat spaak. Dat snijden we ook aan alle zeer kleine bietjes. Nu kijk je maar. Hier kan je dat alle kraak zijn wat we hebben. Here you can tell exactly what we all need for ingredients for this Discada Norteña. En wat we hebben hier nog 4 of 5 10 chesnik, garlic. Gaat meest kraak van dat nog vergeten. Wat is de multijd ohne chesnik? Eerst vangen we aan met spaakjutbroden, bacon. Tocino, wat dat geen rijstbroden. Op een fris Frans, nu kijk je maar, zeer fijn rijst hebben we dat nu, dat spaak. En dat nächste waar we dan de wieners, al die worstjes en dat schinkenvlees, waar dat vlees alle zeer fijn goed broeden. En toen kijk je maar, nu hebben we dat al goed. We doen het van hem wat halt hebben, met wat ze naam Palo Santo, hier bij Schtrucklaunt. En het nächste waar we dan ons gemolden rindvlees. Ground beef. Wow, dat smaakt goed broeden. Alles dat wat pop broeden. Doe check hem al. How dat rijdt. En het nächste wat we dan worden doen. Dan komt dat chorizo. Doe komt het. Chorizo van Southern Meats. Schaunseveld, Manitoba. Wow, dat zeer smaakt goed broeden. Dat dit niet lang. Dit dit niet lang. Doe check hem al. How dat ook goed. En Emma Han. Dat zo zit het. Zeer smaken. Direct ook zo goed zijn. En dan mijn nächste vangen we al met de sippelen. De sippelen doet Emma het eerste. Die worden een paar minuten het eerste een beetje verabroeden. Wat er zo vangen met zo geel en bruin te worden. Check hem al dat. Doe afsterkel. En dan doen we de laatste minuut nog dat gesnik te maken. Vlek van 1 minuut. En dan want dat is dan deze brood waar je dat rekken kan. Dat gesnik. Ja. Dan gaan we het even afhangen. Dan doen we al het rest te maken. De peperschouten, de bacaljan. Waar we dat alle deze broeden. Maar het fijn deze brood is. Zo meer goed. En daar willen we
dat vleesbrood. Oh, dat zit smaak en dat rekt schijn en dat laat wordt ook zeer schijn smaak. Woehoe! Oh, vorkje, nu is het tijd om dat vlees te maken, al het grains. En nu wordt dat nog van durchbroeden, dat eerste meer alle goa, maar we willen het nu durchbroeden, dat het alle, dus te zijn dat het durchtrekken dat en durchbroeden, dat het alle zeer schijn smaakt dat. Ja, we een klein beetje water doornemen. En dan wordt van een paar minuten dat durchbroed. We willen niet gaan dat het zal ombroeden. En dan wordt je een wat het geheimnis is. Ja, check hem al. Oh, dat ruikt de bal nu al zo schijn. Maar check mal hier wat we nu gaan. Een knorrische bijer. Door een bijer maakt je het nekwein zijn. Dat brengt het je smaak uit. Maar weet je wat je daar niet zeggen dat die worden bezopen zijn, of dat die worden schädelijk vliegen rauskomen. Maar nee, dat die het niet moet 5 minuten, dat alcohol al uitgebrannt, uitgekerkt. En dan kan je gemütlich tacos merken en alles zeer schijn. Ja, nu hebben we dat eruit. Alles durchgekerkt en durchgebroed, wordt het een groepje nemen. En dat wil zijn. Daar zijn we eruit van tacos merken. Woehoe, check hem al. Want dat ik haal je raag eerst, dat weet ik niet. Okay, wir wollen auf unsere Tacos ein bisschen Guacamole machen. Hier haben wir ein Avocado, ein Jalapeno, eine Zippel, halbe Zippel, Salz und Pfeffer. Und hier haben wir ein bisschen gelbe Zitronenjuice. Wir haben nicht andere ab ihrem Snit, da wo wir das brauchen. So, nu wordt het alle dus reinmaken. En wat je er zijn veel soorten waar je kan guacamole maken. Van der wo bloß Avocado, ein Jalapeno, dan Zippel te maken, een halve Zippel te maken. Erst vielleicht ein bisschen Zippeln, aber wie gleich Zippeln. Mit Salz und Pfeffer. En dan wollen we dat al een beetje schert uitrieren. En dan wollen we nog een bakkelzaan maken. Een Roma bakkelzaan of een andere bakkelzaan. Dat smaakt ook maar schijn dat ermee maakt. Ja, en dan een klein beetje zo'n hele citronensaft te maken. Ja, en die schert uitrieren en als dat rijdt. En wat als tacos en zo'n schilak een beetje gereicht. Voor die van reichen, die wil ook in onze tacos nemen. Oh, wat je wat, die peperschoen die hebben de smaak gereicht. Nu worden die met herhalen, stek 10 minuten liggen laten en dan gewoon de fan af te schalen. Nu kijk hem al. Worden een kap afsnijden. En dan kijk maar dat de schale komt er bloos. Zo zijn fan af, als je de laten het aan, maar wie worden van de lust meer. Snij weer op, neem dat zoetig eruit. En dan zijn die eruit met onze tacos nemen. Nou ja, da werden wir mal anfangen rein zu machen für unsere Tacos. Hier haben wir eine Mehltortillas. Wir wollen von der von beides eine Mehltortillas. Und dann wollen wir noch 2 Korntortillas. Eigentlich gleich mit Beta Mehltortillas, aber Korntortillas sei sie erst gesünder. Wir haben den Discada nur heute. Wir haben die Käsebeeren, wo die so lange du abhärten, weil die Käsefan verschmolzen ist. Und dann werden wir das Fleisch drin und dann werden wir fangen abzudaschen. Ja, de Korntortillas, die man eerst een klein beetje abgehakt ergens op te lijnen. Maar hier hebben we het vlees. Gisteren hebben we dat gemerkt. We hadden die tijd gisteren nog het alle fertig maken. Ja, dat is wat ze namen Discada Norteña. Schtrucklaunt Discada Norteña. Ja, nu gaan de tortillas op te lijnen. Dat cheese wel laten fijn versmelten. En daar wel wie tacos maken. Ja, mijn hongert van de aller nog zo. En wat je verzinnen mensen voor op ihrem cheese leggen. Je kan je zo'n cheesebroodjes wel, maar we hebben van die witte cheese, mozzarella. Ja, we zijn aan de chili. Nu hebben we onze tacos eruit maken. Dat ruikt de bal zo schijnt. Ja, kijk hem al hard aan de grill. De cheese is zo fijn versmolten en dan het vlees nog meer cheese. Ja, en dan willen we allebei dat vlees nog nemen. En wanneer we maar dort voor zijn, dan de chili, daar houden we vielleicht voets daarna zo maar. En dan denk je niet aan alles. Ja. Oh, am zweiten Dorf fangen wir uns an zu denken, dass wir alle nach Chile nehmen. Anyway, nu wollen wir alle nach der Chile nehmen. Weet je, wir haben uns in Chile gesagt am Garten, wir wollen viel Chile eten dit Jahr noch. Ja,
Check mal, nu haben wir die Reid. En nu hebben we nog allerlei guacamole nemen. Je kan salsa, guacamole of wat immer je wil. En wat je dus ik laatst al zei, want je alles harten bietjes vlees im vriezer en een fridge omstoen han. Vlomt er alle top en die kunnen en brood dat daar met zeppelen en schiegelen en alles wat je hem geworden han. Hij wil eetschakken door naar maanvlees. Eens je doen. En dan merk je tacos. Oh, bij de zomer zo schijnbaar kan alles uit in garden holen, alles uit in top schmieden en top rieren. En check mal, hier haben wir noch Gurken. Frische Gurken uit den Garten. Da haben wir Salat von gemerkt, da check mal, hier ist nu unsere Mahlzeit. Nu will wir eten. Hoho! Welkom hier naar Schtrucklaunt. En van der war sehr schön ungastdag en Gott sehr dankbaar waren. Wat hij voor ons gedaan heeft. En we gaan eerst. En ik wil met je mitteilen. Deze week mijn vriend en ik voeren een beetje naar een stad, een politie bezoeken. En die man die had een accident gehad en die had vele troubles in zijn leven gehad. Maar ik kan me meest niet zeer niet wonderen, wat positief en wat moedig die man weer. En hij zei hij weer zo dichtbij met God. Hij had zo'n fijn verhältnis met God. Dat weer een alle weet geweest. Want ik kan me op dus zeggen, we moeten wonderen, welk mens kan zo moedig zijn, die is gelähmt van hier, van de half rauf, die kan niet gaan, dat is op een voorstel. En dacht hij weer zo moedig als kan worden. En wat je dat heeft mij einfach moed. En immerhan, ik ben God dankbaar voor jullie terrein alle. Dankbaar voor alle vrienden wat ik heb gemerkt durch al deze video's. En er zijn nog maar viele treurig accidents passiert. In Mexiko besonders ook waren. Daar wir eine Base angestellt met een bel jonge mensen. Ik würde allen toeroden voor de beden, voor de families en voor de kinderen alle, dat die kunnen gezond worden. En dat God het mag troosten en met hen zijn. So. Immerhan, nu willen we unkers eten. Hier hebben we tacos de Discada Norteńa. So. Dan zijn we dat smaken. En het eerste waar we dan een beetje opkijken. Want je dat essen er nog heute over. Da kann die Kämmel Tauheit sein, nicht? Wenn ich denke, mit einem Lepel von der war, das mit so steht. Wow! Mit einmal haben. Nu haben wir unsere schönen Tacos hier. Erkläre was. Sehr schön schmecken. Wie wurde es so gut, der Frühstück schön schmecken? Wow, dit moet ik even zeggen, ik hoop die bruine ruk. En dan dat schöne Gurkensalad. Alle in Garten, de peperschoten en Gurken en alles. Mag Gott uns segnen. En dan reden we het nächste Mal. Dankzij hier van Rancho Buena Vista. Auf Wiedersehen.